Wij zijn hier aan het shuffleboarden. Eerste Nederlandse vereniging voor shuffleboard opgericht. En dit is de 4e avond dat wij hier in het dorpshuis bezig zijn. Van de mensen hier zijn 15 leden en de rest zijn besturen van buurtverenigingen. We hebben elke week andere mensen uitgenodigd uit de omgeving om kennis te maken met shuffleboard. Als hij helemaal rakkers gewoon helemaal in het midden. Ja, dan bloedt hij van daar lezen en ik heb de zwarte terug. Nou ja, bovenverwachting goed af en toe. Hè. Het is samen niet een keer kunnen punten fut wezen, maar... Natuurtalent zoek ze haast. Ja. Is het de eerste keer? Ja, de eerste keer dat ik dit doe. Ja. En waarom toch niet mij? We zijn uitgenodigd voor de buurtvereniging. Dus we zijn even altijd wat is. Ja, het is wel gezellig, leuk. Ja. Nou, je kan je wel fanatiek van worden. Dat is wel, het is wel leuk. En natuurtalent? Ja, maar ik heb hem nog bij verlengen. Dus... Nou, het was voor mij de verrassing dat het zo makkelijk te spelen is in de eerste plak, de tweede plak, dat er nog wat tactiek en strategie in kwijt. Dus het is net dom om in de achtervind het zien lezen. Ja, 10 points! Goed hè? Maar als ik hem nou voorlees en ik maak het met zinstanden moeilijk, dan daar heb ik niet voldoening met het. Dus ik ben wat minder van het directe puntenmaatje en wat meer van het mooi daar lezen. En dan de puntenmaatje maar de lessen schrijven. Is dat de Leontien? Ik ben de Leontien. Ik ben van de puntentelling. Ja? Ja, kan ik heel goed punten tellen. Ja. Dat ben je speciaal voor aangenomen? Nee. Oh. Nee. Nee, maar de speelstik. Dit is mijn tweede keer. En ik vind het hartstikke leuk. Wat eerst belangrijk is dat het afjeelt hoe het als trouwen is. Maar dat was natuurlijk net dat de Skype helemaal bij de Bjorn in de tuin komt. Maar dat kennen we samen. Ja? Ja. Wij gaan nu naar het Europees kampioenschap en dat is voor u vooral een trainingsstage. Dat gaat vlot. Heel vlot. Ja. Ja, er zijn weinig die dat is een keer na jou een keer oefenen en dan... Nou, denk ik. Nee, maar dan vergeet je ons trainingsweekend in Duitsland. Oh ja. Nou ja, goed, wat zat je? Ik kom wel mij de berichten waarom, jij dat wel. Dan de volgende reportage steen je misschien wel... hè?